geleden kwam er iemand naar me toe. A believer. Een gelovige. Somebody who is born again. Iemand die wedergeboren is. Knows the Lord Jesus. Die kent de Heer I want Jezus. you to see En ik wil dat u ziet. some areas where we expect God's favor, but it will never work. Sommige gebieden waar we Gods gunst verwachten, maar dat het nooit zal komen. And this sister was so eager to have a child. En deze zuster die was ze wilde zo graag een kind. But she wasn't married. Maar ze was niet getrouwd. So she had the desire. Ze had het verlangen To be blessed. Om gezegend te worden met een kind. But she wasn't married. Maar ze was niet getrouwd. And so. En dus. She constantly spoke to me about it, and I said, sprak ze constant met mij hierover. En ik zei, zuster. We will pray about this and just believe God to do a miracle in your life, but that miracle will not happen without a man. We zullen bidden dat hij het wonder in je leven zal doen verrichten, maar dat wonder zal niet zonder man gebeuren. So I made my points clear. Dus ik heb mezelf duidelijk gemaakt. And then she finally decided to do it her own way. En toen heeft ze uiteindelijk besloten om het op zichzelf te doen. So she went forth and wanted to do the IVF. Dus ze ging en ze wilde IVF doen. With a seed which has no covenant with her. How will that work? Met een zaad dat geen verbond heeft met haar. Hoe zal dat werken? And then calling on God to make it happen. En dan roepen op God om het te laten gebeuren. I had my reservations, but I just felt like, no. But somehow you don't want to intervene and intrude people's privacy. Maar je wil mensen hun privé niet schenden. She did all she could. She did her best. Ze heeft alles gedaan wat ze kon. Ze deed haar best. Cost money, cost everything. Het kostte geld, het kostte veel geld. Cost time, tijd, cost pain, pijn. Cost even faith. En zelfs geloof. Because sometimes we have faith in the wrong thing, right? Omdat we soms geloof hebben in de verkeerde dingen, toch? But at the end of it all, maar op het eind van alles, we still had to return back and still begin to trust God for God's miracle in the right way. Moeten we toch terug en God gaan vertrouwen voor zijn wonder op de juiste manier. Now, somebody like that, if they are not matured in the Lord, can get angry with God. Iemand die dus op die manier nog niet volwassen is in de Heer, kan boos worden op God. But the problem was not God. Maar het probleem was niet God. The problem is that God will not go out of His way. Het probleem was dat God niet uit zijn eigen manier stapt. And do it in the way we want it to be done. En het gaat doen op de manier dat wij willen dat het gedaan moet worden. Bent u met mij? So there is a lot of things that we ask God to do, which our attitude and our actions ties His hand, and He cannot move. Er zijn een heleboel dingen die God wil doen, maar onze gedrag en onze manier van doen, die binden zijn handen vast zodat hij niks kan doen. Hello, anybody here with me? Is er iemand hier met mij? Are you with me? Bent u met mij? Because when we get into the principles of God, want wanneer we in de principes van God stappen, and does it God's way, en het op Gods manier doen, we are going to get God's results. Dan zullen we ook Gods resultaten But krijgen. when we do it man's way, maar wanneer we het op een menselijke manier doen, we are going to get man's difficulties and man's results. Krijg je ook menselijke moeilijkheden en menselijke resultaten. And in that state, expecting to have the favor of God, en dan in die toestand ook verwachten de gunst van God hebbende, zal niet werken. Even if we bring angels to stand before you. Ook al brengen wij engelen die voor u staan. Anybody here? Is er iemand hier? It's quiet. Het is stil. I was in Africa one time. Ik was een keer in Afrika. And a guy came to me. En toen kwam er een jongeman naar me toe. He says, you know the last church I went to, I sponsored everything. Hij zegt, de laatste kerk waar ik nog ging, heb ik alles gesponsord. I sponsored the sound. Ik heb het geluid gedaan. I sponsored the instruments. Ik heb de instrumenten betaald. Even actually, I support the pastor. Ik heb zelfs de pastor gesponsord. He said, you know what? I was talking to my wife this week. En ze weten, ik sprak met mijn vrouw deze week. And we are beginning to think we can also do it to get a building and employ a pastor. We beginnen te denken dat we ook een gebouw kunnen krijgen en gewoon een pastoor zullen aanstellen. And he's our church, so he works for us. En dit is onze kerk, dus hij werkt voor ons. So we can sponsor our own church. Dus we onze eigen kerk ook sponsoren.
So I looked at him, I said, did God tell you Dus ik keek naar hem en zei God u to set up churches and employ pastors? om kerken op te zetten en pastoors van werk te voorzien? He said, well, I can do it Ja, too. maar ik kan het toch ook doen? So he was getting into a certain argument with me. Hij kwam in een soort argument met mij. So I thought, listen, En ik dacht, luister, Kenneth, exit. Kenneth, uitgang. Exit. Uitgang. So I exited that discussion. Dus ik ging weg van die discussie. And then months later, I En went al back to maanden this. later, toen we elkaar weer zagen. And he started up this church and employed somebody. En hij was die kerk begonnen, heeft iemand aan het werk gezet. So he has an employee called pastor. Dus hij heeft een werknemer die heet pastor. So he's the church owner. Dus hij is de kerk-eigenaar. So months later I went back. Dus maanden later ging hij terug. And then he saw me again. En toen zag hij mij weer. And he said, you know, En hij zei, weet u, we started this thing, but it's very, very difficult. we begonnen dit ding wel, maar het is zo moeilijk. Because it is not going anywhere. Want het gaat nergens heen. I said, I know. Ik zeg, The ik weet first het. day you spoke to me, I knew the day was going to come. Vanaf de eerste dag dat ik met je sprak, wist ik al dat deze dag zou komen. Why? Waarom? Because it is something that people are expecting God to bless, which is their personal plans. Omdat het mensen die verwachten dat God het zal zegenen vanuit hun persoonlijk plan is. Hello? It is something that God is not involved in, Het is but iets they waar want God God, to bless het is it. iets waar God niet bij betrokken was, maar ze willen wel dat God hem zegent. It is that job that you know that God is not asking you to get, that you want Him to give you favor so that you will be chosen. Het is die baan waarvan God weet dat jij het niet gevraagd hebt, maar dat jij toch wil dat zijn gunst erop is. And God is going to allow you to get messed up when you get into that job that you want to run. En God zal het toestaan dat het zo verwarrend voor je wordt, zo moeilijk voor je, dat je wil wegrennen. Today, Vandaag, that building is closed. dat gebouw is dicht, No church going on. geen kerk, The employed pastor is fired. de werkende pastor is ontslagen. Because we need to know where God commands His favor. Omdat we moeten weten waar God zijn gunst beveelt. It's not in everything. Het is niet overal in. If you're out of order with God, don't expect God's favor. Als u niet in orde bent met God, hoeft u ook Gods gunst niet te verwachten. Oh yes, you will get God's love. Ja, u krijgt Gods liefde. You will get God's forgiveness. U krijgt Gods You will vergiffenis. receive His U grace. ontvangt zijn genade. But He's not going to put Himself on you when He knows you're going to mess the whole thing up. Maar hij gaat zichzelf niet op u plaatsen als hij weet dat u er een potje van zult maken. Until He gets you to Totdat the hij u place op een plaats krijgt. where He walks on us. Waar hij werkt op ons. Somebody lift your hands up and say, God, walk on me. Hef uw handen op en zeg, Heere, werk op mij. God, walk on me. Heere, werk op mij. Because if God cannot work on you, Want als God niet op u kan werken, God cannot make you that person that is tolerable everywhere. kan God u niet die persoon maken die overal getolereerd wordt. You got your Bible, Heeft u de Bijbel met u?